7 jaar geleden of zo. Ook al is 6 het jaar 6 jaar geleden. 6 jaar? Ja, 6 echt, jaar 6 geleden heb ze ons opgenomen. Maar dat was echt- Toen heb ik nog een paar keer van met haar gepraat, maar toen heb ze stiekem alles gewist. Want toen heb ik nog tegen die gezegd, hoe is mijn filmpje? En toen heb ze gezegd, dat heb ik stiekem gewist, hè Aniet? Jazeker. Maar nu niet meer, hè? Nee, nu niet meer. Ja, dat vind ik ook. Want ik zei nog tegen die, wie kent ze dat nog gewist hebben? Ja, zag ze dat wel veel te erg. We hebben dat gewoon gecanceld en uitschep van dat doen van niet. Dat is echt goed, ja. Ja, echt. En zie je ze groeten aanstellen van ons, weet ze dan? Hallo, het is Vastenavond. Hallo. Ik ken het nog helemaal niet, hè? Maar wie leuk is dat om terug te zien, hè? Ja, geweldig leuk. Werken maar weer, hè? Dat is 6 weer. Dat moet voor wel doen, hè? Niet wissen, hè?